Het Tolliespark in Dokkum had een evenemententrein worden, maar de omwenners loeken onder bellen. Zij zijn benauwd van loodsoorlijst. Daar ben ik net blij mee, want dit loopt vlak achter de Soeven. Wij hebben het huis wat hier achter de scouting loopt, kijkt in Decibel, zat zij het evenementenbureau dat berekken had. Van 94 decibel. En wij zitten op 92. Dat is lood. Ja, dat is de druk op je eren, hè? Daarom had ze een briefskreun onder de gemeente. Ik neem het mooi, dank u wel. En ik zou zeggen, Jelle Soeboer, maar toen maar eens goed doen uitdenken. Want ik vind het behoorlijk belangrijk voor de gemeente. Nou, dat denk ik dat wel wat afvalt. Maar Hij zit in een band, hij speelt hier aan. Ja. De gemeente had een onderzoeksbureau in Skeekelen en daar kwam deze locatie uit. Er komt nog eerst een pilot met het concours Piek en Dokkum Open Air om te zien of dit definitief een evenemententrein worden kan. Het is een pilot voor 3 jaar, omdat ik even goed patiënten ken. En ja, je zorgt de omjouwing hier, het parkeerplein, de verhudde groen, dicht bij de stad. Dat is natuurlijk een goede locatie van bepaalde argumenten waarom je dan hier verkiezen zou. Is het een gedane zaak? Nou ja, die pilot die gaat nou los. Dus na die pilot maar we het echt besjen van, hey, is dit nou wel zo handig? Maar we dat ik oors dan kunnen we rekening houden of moeten we meer rekening houden? Of zou iedereen van, nou, achteraf voelt het enorm ta, we gaan zo terug. Maar dat is dus nog 3 jaar. Het is net alleen nog de loodsoorlijst, maar ik het tal keren dat er een evenement plakvindt in mei. Daarmee is nevens de omwenners de rest voort. Ik denk dat de week die we eerst hier net meer de week is, die dan dat is.